De jonge Canadese soldaat Jean-Maurice sneuvelde in de Zeeuwse polders. Maar waarom alleen hij begraven ligt in Zeeland is een raadsel. Want terwijl zijn in de oorlog omgekomen landgenoten liggen begraven in Bergen op Zoom, ligt hij als enige in Kloetingen. En rond zijn graf wordt daar ieder jaar dan ook de oorlog herdacht. Zo ook vanavond. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Binnenkort weer vaste energiecontracten mogelijk. En Vlissingen maakt zich op voor een dag vol met feest. Goedenavond. Overal in Zeeland wordt vanavond stilgestaan bij de oorlogsslachtoffers sinds de Tweede Wereldoorlog. En die behoefte om te herdenken is groot, als je afgaat op het aantal oorlogsmonumenten. Sinds begin deze eeuw zijn er in Zeeland alleen maar bijgekomen. 41 om precies te zijn, waardoor er nu 195 monumenten in totaal zijn. En een van die monumenten staat in Kloetingen en daar staat voor ons ook verslaggever Anke Tanihattu. Ja, Anke, de herdenking bij jou gebeurt bij een monument met een bijzonder verhaal. Dat kun je wel zeggen. Dit monument is opgericht voor 9 inwoners van Kloetingen. Die zijn omgekomen tijdens de oorlog. Maar het staat boven op het graf van de Canadese soldaat Jean-Maurice Dicaire. En hij kwam om tijdens de Slag om de Schelde in oktober 1944. En om meer over hem te weten te komen, moeten we naar het Bevrijdingsmuseum in Nieuwdorp. In het noodkerkje bij het Bevrijdingsmuseum vertellen een foto en een houten kruis het verhaal van Jean-Maurice Dicaire. Een jonge Canadees uit een gezin van 13 kinderen, de jongste van het gezin. Ja, en hij sloot zich op 17-jarige leeftijd aan bij het Canadese leger. Eigenlijk mocht dat nog niet, je moest 18 zijn. Maar hij kreeg het toch voor elkaar. En hij werd uiteindelijk met het regiment de Maisonneuve uitgezonden richting Nederland. Uiteindelijk kwam hij uit op de Brabantse Wal in oktober 1944. Nou, daar is hevig strijd geleverd. En uiteindelijk trok hij Zeeland in. Maar bij een brug werd hij geraakt door een mortiergranaat. Hij belandde uiteindelijk in het hospitaal, maar ja, hij is overleden. De meeste soldaten werden begraven op erevelden, zoals hier op de Canadese begraafplaats in Bergen op Zoom. Ja, daar liggen heel veel geallieerde militairen die tijdens de Slag om de Schelde gevallen zijn. Maar Jean-Maurice Dicaire bleef in Kloetingen achter. Waarom hij precies in Kloetingen is begraven is niet bekend. Zijn tijdelijke markeringskruis kwam bij toeval terecht in het Bevrijdingsmuseum. Er staat een spellingsfoutje op, ook dat gebeurde in die tijd. Maar ja, op een gegeven ogenblik heeft hij een mooi nieuw markeringskruis op zijn graf gekregen. En toen is dit kruis in een bergplaatsje beland op het kerkhof. Wat op een gegeven ogenblik werd opgeruimd. En al de oude spulletjes stonden bij de vuilnis. Maar gelukkig was er een oplettende Zeeuw die dacht, dat is toch veel te bijzonder om weg te gooien. En hij bracht het hierheen. Anke, een bijzonder verhaal. Hoe wordt Jean-Maurice vanavond nog verder herdacht in Kloetingen? Ja, er zijn hier natuurlijk toespraken, de tapte wordt geblazen, er is natuurlijk 2 minuten stilte en er worden kransen gelegd. Maar er was hier gisteren ook al aandacht voor Jean-Maurice. Want de Canadese pipes and drums band The Black Watch, die reist op dit moment door Nederland. Die leggen de route af die de Canadezen ook aflegden tijdens de bevrijding van Nederland. En die traden gisteren op in Goes en zijn daarna ook even langs geweest bij hun kameraad om hem te eren. Dat zie je aan het kransje wat hier bij zijn graf staat. Ja, nu is dit een van de vele herdenkingen in Zeeland vandaag. Zijn er nog meer dingen die opvallen? Nou, er zijn natuurlijk ook mooie kleine initiatieven, zoals bijvoorbeeld het poetsen van de struikelstenen. Je weet wel, die kleine messingsteentjes die overal in Zeeland voor de huizen liggen waar Joodse Zeeuwen woonden. Die zijn weggevoerd en nooit meer zijn teruggekomen met hun naam daarop en waar en wanneer ze zijn omgebracht. Nou, bijvoorbeeld in Middelburg, daar zijn ze nu glimmend schoongepoetst. Het is in het normale straatbeeld denk ik de enige manier om het je te herinneren. Er zijn heel veel meer mensen overleden in de oorlog en daar zijn wel monumenten voor, maar niet als jij gewoon ergens loopt dat je patsboom denkt, hé, hier staat de naam van iemand die in de oorlog verdwenen is, op wat voor manier dan ook. Dus dat maakt wel het onderscheid. Volgens de vrijwilligers is het belangrijk dat deze stenen goed te zien zijn in de straat. Juist in Middelburg is het vandaag heel druk en dan denk ik als die stenen blinken, dan vallen ze op. En ik zag net al een gezin die met zijn hele gezelschap daar ineens letterlijk voor stil vielen. En dat was toevallig een plek waar er 5 lagen die dat dus uitgebreid stonden te lezen. En daar doe je het eigenlijk voor. De vrijwilligers moesten wel iets overwinnen om aan de schoonmaak te beginnen. Een stukje trots, maar ook een stukje schaamte of gêne in eerste instantie om op mijn knieën midden op straat te gaan zitten poetsen. Dat was wel even een drempel om overheen te gaan. Maar toen dacht ik, ja, het is voor het zogenaamd goede doel en daar doe ik het voor.
En op onze site en in de app is een overzicht terug te vinden met alle oorlogsmonumenten in Zeeland en van de herdenkingen die vanavond overal plaatsvinden. Gaan we van het herdenken van vanavond naar het vieren van de vrijheid morgen op Bevrijdingsdag. En dat gebeurt traditiegetrouw hoofdzakelijk op de bevrijdingsfestivals, zoals in Vlissingen. Daar werden nu nog de laatste puntjes op de i gezet voor het festival op het Scheldekwartier. Maar ook een stuk verderop, op het Bellamy Park, waar het festival vroeger altijd plaatsvond. Feest door de hele stad morgen in Vlissingen. Want op het Bellamy Park en op de Nieuwe Dijk zijn dit jaar 2 nieuwe podia toegevoegd aan het programma. Een initiatief van de horecaondernemers. Begin van het jaar hebben we overleg gehad met de Cultuurwerf dat we heel graag ook iets op het Bellamy Park zouden willen. Maar het budget was daarvoor niet aanwezig. Dus we hebben de koppen bij elkaar gestoken en met in dit geval 4 horecaondernemers hebben we gezegd, nou dan gaan wij met de gemeente samen en de Cultuurwerf hier iets heel leuks neerzetten. Ook de organisatie van het Bevrijdingsfestival is blij met het initiatief van de ondernemers. Hoe meer feest, hoe meer vreugde wat mij betreft. Dus nee, ik vind het hartstikke leuk en het is heel fijn om met die ondernemers op deze manier samen te kunnen werken. Want we hebben nu voor allebei het beste, denk ik. En het is dan misschien een kleine wandeling van het festivalterrein naar het Bellamy. Dat zal de pret niet drukken. Van oudsher is het Bevrijdingsfestival echt wel een ons kent ons feest. En het cafégevoel wat we denk ik ook kunnen creëren met deze line-up. En alle vaste gasten die altijd toch ons wel weten te vinden op zulke dagen. Ja, dat kan eigenlijk niet missen. Het wordt gewoon heel leuk. En dat feest is morgen ook bij ons te volgen. Via de radio zijn we er vanaf 9 uur 's morgens bij. En dat is dan ook weer online te volgen via onder meer een liveblog via omroepzeeland.nl en via de app. Energiebedrijf Delta gaat weer vaste energiecontracten aanbieden met een looptijd van 1 jaar of 3 jaar. De afgelopen periode zijn de energieprijzen zo hard gedaald dat de klanten de energieprijzen binnenkort weer vast kunnen zetten voor een langere tijd. Het energiebedrijf stopte met het aanbieden van vaste contracten na het uitbreken van de oorlog in Oekraïne, waardoor de prijzen van stroom en vooral gas enorm stegen. Zeeland heeft het minst te zeggen als de pas verkozen leden van de Provinciale Staten eind deze maand de Eerste Kamer kiezen. Dat blijkt uit de zogeheten stemwaarde van de kiesraad. Zeeland levert 100 punten per stem op. Een stem in Zuid-Holland is bijna 7 keer zoveel waard. Een stemwaarde wordt elke 4 jaar uitgerekend op basis van het aantal inwoners. En cliënten van SVRZ hadden vandaag een bijzonder uitstapje. Ze kregen een rondleiding over het Riepsterrein. Voordat we de tenten zetten, graven we buizen in. En daar trekken ze nu de slangen doorheen. En dan is het het minst kwetsbaar. En dan ziet wat er allemaal staat. Ik ben nog niet overal geweest, maar... Jongen, dat kan wij, hoor. Verschrikkelijk. En mooie tenten. En morgen dondert het los. Ik vind het indrukwekkend. Ik hoop alleen dat de muziek die ik nu hoor, dat die niet te hard is. Want ik kan niet tegen al te veel prikkels. Maar gelukkig deden ze alleen de geluidstest. Aan het einde van de middag kregen de cliënten ook nog een hoedje en een crewkaart. Plattegrond, hè, als je de weg kwijtraakt. Bent u blij met wat u heeft gekregen? Ja hoor, ja. Kan je feesten, Mike? En dat feest kan al vanaf morgen. Dan start het festival met een speciaal kinderprogramma. En zaterdag barst het feest los voor de volwassen bezoekers. Het is meer dan alleen bootjes kijken. Aanstaand weekend in de havens van Noordzeepoort. Zaterdag kunnen mensen in Vlissingen-Oost en Terneuzen in de havens achter de schermen kijken. Ze komen dan op plekken die normaal absoluut niet toegankelijk zijn. Een van de bedrijven die meedoet aan de havendagen is Ovet. Het bedrijf is bekend van de kolenopslag, maar er gebeurt daar veel meer. Het zijn zeker niet allemaal kolen. En de kolen die we hier hebben, die zijn voor de staalindustrie gebruikt. Die worden niet toegepast in energiecentrales. Ik denk dat het interessant is voor mensen om te zien wat er hier allemaal gebeurt. Want heel veel mensen die zullen, als ze door de omgeving rijden en die grote zwarte bergen zien liggen, denken, gat, een hoop milieuvervuilende stoffen die ik daar zie liggen. Daar kan ik me inderdaad indenken. Zonder deze grondstoffen zijn er een heleboel zaken niet mogelijk. Iedereen wil in een auto rijden, mensen willen huizen bouwen, er moeten bedrijven gebouwd worden. Zonder staal, voor merendeel, is dat niet mogelijk. Een ander bedrijf dat tijdens de havendagen te bezichtigen is Elopak in Terneuzen, producent van de kartonnen drinkverpakkingen. Ze hebben daar een nieuw magazijn van 50 bij 100 meter dat ruimte biedt aan 24.000 pallets.
Het zijn net de stellingen bij IKEA, maar dan veel groter, in het donker en natuurlijk zonder de mensen. Want de pallets worden vol automatisch opgeslagen en weer weggehaald. Het is zo groot dat personeel speciale klimtrainingen heeft gekregen om 30 meter naar boven te kunnen klimmen. Heeft u het wel eens moeten doen, 30 meter omhoog? Ja. En hoe was dat? Ja, in het begin is het wel even een dingetje, maar je raakt eraan gewend. En je moet je tijd nemen als je problemen van bovenop hoogte hebt om zo veilig mogelijk te kunnen werken. Wat voor problemen zijn er dan bijvoorbeeld in de nok van het bedrijf? Nou, we hebben wel eens dat hij een pallet niet wil oppikken, zeg maar. En dat kan een sensor zijn die fout staat. En dan moeten we even ter plaatse gaan kijken voordat we meer schade aanrichten. Wat wil u de mensen nou laten zien tijdens de havendagen? Nou, het is echt een heel mooi proces. Van buiten zie je natuurlijk niks, maar van binnen is het gewoon een imposant gebeuren. Maar dan willen we aan iedereen eigenlijk kenbaar laten maken van wat gebeurt er allemaal bij Elopak en Terneuzen in dat grote vierkante doosje. Is dat belangrijk? Ik denk dat het wel belangrijk is. Er zijn toch wel eens mensen op zoek ook naar werk en zo zien ze toch wel een beetje van, goh, wat doet Elopak nou precies? Het is komend weekend bootjes kijken, maar het gaat ook over het vervullen van openstaande vacatures en om het imago van de haven. Er gebeurt heel wat in het havengebied. In liefst 550 bedrijven wordt er zo hard gewerkt dat dat goed is voor 102.000 jobs. Dus dat heeft een heel groot economisch belang. Uiteraard, een haven heeft een impact op zijn omgeving, dat spreekt voor zich. Maar als mensen van binnenuit kunnen zien hoe dat die haven werkt, hoe dat het eraan toe gaat in de bedrijven zelf, dan snap je al iets beter hoe dat het allemaal, waarom het allemaal gebeurt. Ik zou zeker de jongeren oproepen. Kom kijken en goed de ogen en de oren te kost geven. Ik denk dat het ze zal verrassen, denk ik nog. Omdat het, denk ik, heel veel in zich verenigt, dit werk. Techniek, logistiek, stukje administratie, eigenlijk het hele pakket is voorhanden. Ja. Zon en hoge wolkenvelden wisselen elkaar af vandaag. Maar het belangrijkste is wellicht dat het voor het eerst sinds afgelopen najaar weer eens warmer werd dan 20 graden. Het is voor het eerst in 31 jaar tijd dat het zo lang heeft geduurd dat het zo warm werd. Want gemiddeld wordt het al op 13 april zo'n 20 graden. Komende uren wordt de lucht wel weer wat onstabiel met kans op regen, met misschien ook onweer. Morgen blijft er een kans op regen met mogelijk ook pittige buien bij maximaal 16 graden. Ja, dat is geen 20. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Nog een hele mooie avond. Graag tot morgen.